De wedstrijd tussen Snits en Alterno zou een curieus aankrijgen. Hier is het Carlijn Jans die het namens de Apeldoornse ploeg serveert. En Alterno zou dat punt op deze manier echt binnenherrie. Dat zou betutten 24-23 in de vierde set. De trainer van Snits, Petra Groenland, vreegt een time-out aan. Maar dan komt schiersjochter Bontekoning van de Bokkoa. Er is oerlis maar de jury. Wat blijkt? Net Carlijn Jans, maar Ellen Krabben hier serveren met hem. En dan gaat de winst naar Snits. Op een bijzondere manier. En wacht het de finale in Sliedrecht of Weert. Jeetje, nee, dat had ik echt niet gedacht. Echt niet. Je wint uit wel bij hun. Maar dat je het dan thuis nog een keer doet, dat is echt ongelooflijk. We gaan van links naar rechts. Ik ben zo blij en trots op die meiden. Het is natuurlijk een heel gek eind dat je eigenlijk niet eens het beseft dat je er bent. De Snitsers moeten dus nog even wennen aan het idee dat ze in de finale van het landskampioenschap staan. En dat is te begrijpen, want in de eerste set ging er een protte mis aan Snitserkant. Alterno won die met 24-20. In de tweede set komt het herstel aan Snitserkant. Hier de service van Fenna Seinstra. En die tweede set wordt binnenhellen met 26-24. En dan is Snits los. Het vertrouwen groeit aan Snitserkant. Het omgekeerde is het geval bij Apeldoorn. En zak in Snits uitrennen naar een 24-14 overwinning in de tweede set. Hier de service van Alterno. De smash van Snits. En dan gaat hij via het blok uit. En dan is het beslissende punt binnen. De tweede set eindigt in 24-14. En dan kan Snits op voor de overwinning in 4 sets. Hier is het nog even Alterno dat rondkomt in de wedstrijd. Maar het zou wel rap duidelijk worden dat dat de laatste stuiptrekkings binnen van de ploeg die het als eerste in de competitie eindigen. En nou in de nummer 5 in die play-offs, Snits Beliers-Jamat. Hier een prachtige klap van Fenna Seinstra. En dan die allerlaatste service dus van Alterno kant. Carlijn Jans serveert vol. Alterno pakt het punt ook binnen. Maar ja, ze hier net serveren matten. En dus komt daarin op een curieus moment. Ik had hem liever zelf gemaakt, maar ja, zij maken een foutje, de verkeerde serveert. Maar het maakt allemaal niet uit, het punt is er en we hebben de overwinning op zak. Misschien worden we nog wel landskampioen ook, ik weet het niet. Maar het seizoen is zo fantastisch en we hebben vertrouwen en het lukt allemaal, dus zeg het maar. We hebben voor ons gevoel nu al gewonnen. Maar we gaan rust pakken, even 2 dagen en vanaf zaterdag voorbereiden op de volgende tegenstander, wie dat ook mag zijn.